Jokke. In 2009 waren mijn maten en ik te zien in Heer. Het item ging over uw grote hobby. Als de pieper gaat, als er dan dakken op zit, dan sprinten we het voort. Dan gaan we naar de brandkazerne of weer naar de ambulancepost. En dan filmen we het. En dan zetten we het op YouTube. Hoe is het met hem, jongens? Ja, hartstikke goed. Ja, wel prima. Ja? Ja. Zeker, prima. Ben je hem ook nog vriend? Ja, Absoluut. Ja. Ja. Jij hem zag elkaar nog vaak? Ja, sjoggen, nou ja, maar die corona wel een beetje minder natuurlijk. Maar in groepsappen, dagelijks hazel contact, zeker, absoluut. Hoe is het met de hobby? Ik denk dan dat we dan het met zijn, maar ja, bij mij is het nog wel wat hanging. Ja? Ja. Er is nog wel wat interesse, maar bij mij dan vooral op het nice, echt op het nice, zeg maar. En net op de auto die het voorbij riet, laat ik het zo maar even zeggen. Maar ja, wel in de basis is de 1 in 2, zeg maar, zien, is er nog steeds wel interesse voor. Bij dat je goed dingen, Kevin, hè? Ja, absoluut. Qua fotografie wel, maar ja, ik ben nooit thuis, dus ja, ik kom er niet meer aan daar. Nee, wat doe je nou? Ik zit op een vrachtauto. In mijn groenwerk zeg maar erbij. Wil je nou letterlijk op die ambulance zo rijden? Nou ja, ik als chauffeur en bij de vrijwillige brandweer. Ik wil even op brandweer. Ja, ik kijk op de brandweer. Ja, het gedeelte chauffeur ga ik wel opred, maar bij de brandweer dat is helaas tot nood aan het slagen. Nee. Ik medewerk zeg maar. En voor hem dan ik net, hè? Nee, nou, ik ben dan wel chauffeur bij het NHT in Grains. Dat is het noodhulpteam van het Rode Kruis. Dus ik ben wel chauffeur en mij zwaait de sirene rijden, maar net op brand houden. Nee, ja, en mijn doel is dat nog wel om dat te worden. En mijn doel is ook om bij de branden te komen. Maar momenteel studeer ik nog film en media, dus ik probeer dat eerst nog wat rond en dan beziek je om bij de brand achter te komen. Nou ja, het is gewoon een hobby wat maakt je oors dan? Ik zie mezelf nog net maar een breinaald of zo, breidje, maar dit is gewoon leuk. Je mag het fietsen, vast van aan. En hij snackt het meer, hè? Ja.